Gesprek met de burgemeester. Het is vandaag 26 februari. Dit is het Peel en Maasjournaal. In het gesprek met burgemeester Hans Gielissen wordt ditmaal gesproken over zijn zorgen over het aantal ontsnappingen van patiënten uit TBS-kliniek De Roze Wissel, de kritiek van de oppositie op de gang van zaken in de Venraayse politiek en het verbeteren van de verstandhouding tussen boer en burger in de gemeente. Wederom een gesprek met u over een aantal zaken. Ik heb een aantal vragen voor u, een aantal onderwerpen. En ik wil eigenlijk beginnen met de ontsnapping van een patiënt uit de TBS-kliniek. Vorige week was dat. En u heeft daarna aangegeven dat u zich eigenlijk wel zorgen maakt over het aantal ontsnappingen het afgelopen jaar bij de TBS-kliniek De Roze Wissel. En toen heeft u ook aangegeven in gesprek te willen met de TBS-kliniek. Is dat gesprek er inmiddels geweest? Ja hoor, er is al meteen na het weekend een gesprek geweest met de directie. En even als nuancering een zorgen over het aantal ontsnappingen. Iedere ontsnapping is er eentje te veel. Dus ik wil zeker niet de indruk wekken dat ik met 2 ontsnappingen niet bezorgd zou zijn en met 3 wel. Tegelijkertijd, en dat moet ook gezegd worden, het gaat hier niet echt om een ontsnapping, maar om iemand die tijdens een begeleid verlof de benen heeft genomen. Dat is ook een vorm van ontsnapping, maar het is niet zo dat iemand die zich binnen de kliniek bevond een tralie heeft doorgezaagd en naar buiten is gevlucht. Je moet dat ook zien in het perspectief dat er jaarlijks bij deze TBS-kliniek duizenden verlofbewegingen plaatsvinden. En dat is nou eenmaal een onderdeel van het systeem. Een TBS-patiënt die blijft niet van het eerste uur tot het allerlaatste uur opgesloten. Maar aan het einde van zijn verblijf horen daar ook verlofbewegingen bij om betrokkenen voor te bereiden op terugkeer in de samenleving. En dat begint met een kort wandelingetje om het terrein begeleid en dat eindigt met onbegeleid verlof, dat men een weekend op stap mag. En dan is men eraan gehouden om op tijd weer terug te komen. En in die duizenden bewegingen van verlof die per jaar plaatsvinden, en landelijk zijn dat tienduizenden, 70, 80.000 verlofbewegingen. Dat zijn wel fases in het proces dat je de kans loopt dat iemand niet meer terugkeert. Dat gebeurt per jaar 60, 70 keer landelijk gezien. Dus in die zin moeten we wel blijven beseffen dat dit wel een beetje bij het systeem hoort. Maar daarmee hoort u me niet zeggen dat we blij moeten zijn met een ontsnapping. En daar heb ik met de TBS-kliniek heel goed over kunnen praten. En wat is er dan besproken? Maatregelen? Nou, als er al over maatregelen zou zijn gesproken, dan zult u begrijpen dat ik daar niet hier mededelingen over kan doen. Er is in ieder geval gesproken over de wijze waarop je dat moet proberen te voorkomen, voor zover dat kan. Maar er is ook gesproken over hoe je elkaar goed geïnformeerd houdt. Want dat is ook altijd een punt. Het is heel belangrijk dat we snel weten wat er aan de hand is. Het is ook belangrijk dat we snel weten wat er aan wordt gedaan om iemand die dan onverhoopt de benen heeft genomen, om die weer op te sporen. Ja, want het is toch wel een onveilige situatie, zeg maar, voor de burgers van Venray geweest. Het heeft zeker een gevoel van onveiligheid opgeroepen en dat begrijp ik ook heel goed. En dat is ook de reden dat we goed met de TBS-kliniek in gesprek moeten blijven over hoe kunnen we dat veiligheidsgevoel verder vergroten. Hoe kunnen we ontsnappingen zoveel mogelijk vermijden, maar dit alles in het besef 100% voorkomen, zeker tijdens verlofbewegingen. Je ziet het ook gewoon aan de statistieken. Dat is heel moeilijk. Dus het is niet per se zo, of is het wel zo, dat hier in Oostrum sneller mensen ontsnappen dan bij andere TBS? Nee, dan zou je echt de ontsnappingsstatistieken van de verschillende klinieken naast elkaar moeten leggen. Dat heb ik niet gedaan. Het enige wat ik constateer is dat er jaarlijks in Nederland vele tienduizenden verlofbewegingen plaatsvinden. En een aantal tientallen keren, dan verdwijnt er ook iemand. Overigens in het merendeel van de gevallen komt zo iemand, wordt weer opgespoord of keert uiteindelijk vrijwillig terug. Dus het aantal keren dat iemand helemaal is verdwenen en ook niet meer wordt gesignaleerd of opgespoord, dat is echt heel klein. Oké, duidelijk. Het tweede onderwerp wat ik wil bespreken is eigenlijk de oppositie. Die heeft aangegeven ontevreden te zijn over de gang van zaken in de Venraayse politiek. Zij hebben het idee dat voorstellen te snel worden afgehandeld en dat ze te weinig informatie krijgen over bepaalde voorstellen. En als ze vragen stellen dat die niet altijd worden beantwoord. Ja, wat vindt u daarvan?
Ik zou een slechte raadsvoorzitter zijn als ik zou zeggen, ach, daar trek ik me niet van aan. Dus ik vind het een serieus signaal. Ik heb er verder met de mensen die er uitspraken over hebben daar nog niet over kunnen praten. Dat wil ik ook graag nog een keer doen. Voor mij zijn alle raadsleden even belangrijk. En het kan niet zo zijn dat het ene raadslid stelselmatig slechter wordt geïnformeerd dan het andere. Waar we wel natuurlijk, en dat is gewoon een nuchter gegeven waar iedere politieke constellatie tegenaan loopt. Je hebt altijd het verschil tussen partijen die bij het dagelijks bestuur zijn betrokken, de coalitiepartijen, en partijen die dat niet zijn. En dan is onvermijdelijk dat partijen die bij een coalitie zijn betrokken op een andere manier worden geïnformeerd dan partijen die dat niet zijn. Dat hoort bij het systeem. Dat laat onverlet. Als men het gevoel heeft dat vragen vanuit de ene hoek sneller worden beantwoord dan vanuit de andere hoek, dan behoor ik mij dat als raadsvoorzitter wel aan te trekken. En ik vind ook dat ik daar heel positief en constructief met de mensen die daar opmerkingen over hebben moet kunnen praten. Daar ben ik ook wel van plan. Ja, en u bent raadsvoorzitter, zoals u al aangeeft. Dus u bent er de afgelopen tijd ook bij geweest. Heeft u het idee gehad dat dit speelt? Nou ja, ik heb natuurlijk wel gezien dat er sprake is van een zekere, noem ik het, politiek voltage. Dat er toch wel wat een zekere spanning bestaat tussen bepaalde krachten in de gemeenteraad. Die op zichzelf helemaal niet ongezond zijn. Wijs mij een gemeenteraad aan waar geen spanningen zijn. Dat hoort ook een beetje bij de politieke constellatie. Ik heb nog niet echt het gevoel gehad dat bepaalde partijen stelselmatig worden achtergesteld of qua informatievoorziening dan andere partijen. Maar ik moet er onmiddellijk aan toevoegen, ik zit ook natuurlijk niet overal bij. Als burgemeester ga je niet fractievergaderingen stelselmatig bijwonen. Of coalitievergaderingen of oppositievergaderingen, dat is mijn vak niet. Ik ben zo onafhankelijk mogelijk voorzitter en ik probeer er wel op toe te zien dat de regels van het democratische spel netjes worden gespeeld. Dat vind ik, dat hoor ik mij aan te trekken. Maar zoals het uit het gesprek wat zij hebben gevoerd naar voren kwam, zijn de politieke verhoudingen tussen coalitie en oppositie gaan moeizaam op dit moment. Ja, nou ja, dat is dan een analyse die men ontvouwt. En zoals ik net al zei, ik zou daar graag ook eens op willen doorpraten met mensen die daar opmerkingen over hebben. En als we daar iets aan kunnen doen, zonder natuurlijk het wezen van het politieke spel te veranderen. Want het politieke spel vereist nou eenmaal, of heeft nou eenmaal in zich. Er zijn regeringspartijen en er zijn niet-regeringspartijen. Ja, die tweedeling kan ik niet veranderen. Dat zit nou eenmaal in het systeem ingebakken en dat zal ook altijd zo blijven. En dat is ook maar goed ook, want zo zit het systeem, zo hebben we dat met z'n allen bedacht. Maar als dat echt leidt tot klachten als deze, die we ook zouden moeten kunnen voorkomen, dan ben ik de laatste om dat niet te proberen. Goed. Het laatste onderwerp, dat gaat over wantrouwen tussen burger en boer. Want dat zou er in de 5 Peelgemeenten zijn. Oplossing daarvoor zou zijn dat een ambtenaar vrij wordt gemaakt per gemeente om iets te doen aan dat wantrouwen tussen burger en boer. Ja, misschien heb ik het niet helemaal meegekregen, maar wat voor wantrouwen bestaat er dan tussen burger en boer? Nou, deze tendens die moet je denk ik vooral ook zien in de behoefte die we als overheid hebben om toch veel meer dan vroeger het contact op te zoeken met de samenleving. En we constateren, je hoeft de krant maar open te slaan of televisieprogramma's te bekijken, dat er op sommige punten bij de samenleving heel veel kritiek is op de overheid die zich altijd afgelopen 20, 30, 40, 50 jaar toch soms in een wat ivoren toren allerlei regeltjes bedacht en dan vervolgens de samenleving er maar mee liet worstelen. Die afstand moet echt verkleind worden. En één van de afstanden die je moet verkleinen is ook de afstand, denk ik, met een bepaalde beroepsgroep, de agrarische sector. En daar is veel gaande, er zijn veel discussies over die ons allemaal bezighouden. Dat is ook goed, over natuur, over natuurbehoud, over veehouderij, over dierenwelzijn, over milieu, over allerlei gebruik van hulpstoffen. Daar moet je met de beroepsgroep mee in gesprek gaan. En ik zie deze tendens die u nu signaleert echt als een poging om daar een brug te slaan. Dus ik vind het op zich prima dat we daar energie in steken. Om nu te zeggen, het wantrouwen is tot op schandelijke hoogte gestegen, dat durf ik niet te zeggen. Ik bespeur de laatste jaren wel
dat we, als je daar energie in steekt, dat dat ook iets oplevert. Als je elkaar beter kent en beter vertrouwt, dan kom je toch tot betere oplossingen samen. En zo zie ik deze ontwikkeling. Maar is dit een taak van de overheid? Is het niet veel meer een taak van de boeren zelf? Die bijvoorbeeld een goed reclamebureau in de armen kan nemen. Die ervoor zorgt dat er een soort positieve uitstraling van het bedrijf komt. Ja, dat is zeker ook een taak van de beroepsgroep zelf. Maar waar het hier om gaat, is een kennelijk gebrek aan vertrouwen tussen de agrarische sector enerzijds en de overheid anderzijds. En als dat wordt geconstateerd, dan vind ik dat je als overheid, als een van die partijen waar dus kennelijk iets met het vertrouwen niet goed is, ook een plicht hebt om te proberen daar wat aan te herstellen. Je moet dan elkaar proberen de hand toe te reiken. En ik zie de beweging die nu gaande is als een poging om dat toch te gaan doen. Oké. Dat waren mijn vragen. Ik wil u bedanken voor uw antwoorden en de volgende keer hopelijk weer zo'n innoverende vragen en antwoorden. Dankjewel, wij doen ons best. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er perioden met regen. Morgen overdag blijft het droog en 's ochtends is het geruime tijd bewolkt. Later in de ochtend en in de middag zijn er opklaringen. Het wordt maximaal 8 graden. Een hele fijne avond en graag tot morgen.